Voetballers van Ajax en PSV konden met de toneelspelen als voetballen dit weekend. Ja, de spelen net, maar na een wol Auskier van een assistenttrainer. En voor Cambuur is de week begonnen waarvan de kans groot is dat het de week van de degradatie is. Mijn naam is Erik Erma, dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, van harte welkom. De tafel is heel nog clear van het begin van de Sportcast. Andor Faber is hier, Wieler de Boer en uw speciale gast, Mr. Jereveen, want zij is nog altijd, hè, Maarten de Jong. Volgens de papieren wel, ja. Dat giet ik nooit meer door, denk ik. Hè? Dat hoop ik niet, nee. Nee, nou ja. Fijn dat je me er al hier binnen. Andor, ja, geen Jereveen, geen Cambuur dit weekend. Heeft hij wat er het weekend hinneslagen? Ik heb me hier goed tot het weekend hinneslaan ken, ja. Ja, lekker vrij weekend hoor. Dat Ja. doen we ook nog even voordat we dus die drokke laatste weekend niet gaan. Waar voor beide clubs nog wel redelijk wat op het spel staat. Ja, er stiert nog wel wat op het spel, want is het inderdaad het weekend van de degradatie van Cambuur, Wieben? Dit wordt heus waarschijnlijk het weekend van de degradatie. Ja, daar ontkomt Cambuur net meer aan. Als het dit weekend net bart, dan is het na je weekend wel. Nee, nou, juist in wel een hele goed orenpot natuurlijk. Maarten, de bekerfinale, Ajax-PSV, heeft hij wat voor maken? Ja, Ja? ik ben behoorlijk geïrriteerd, steeds meer. Ja, Dus ik wou met aanstekers gaan gooien en bierflesjes in haar dat woonkamer. gebeurde dus net. Nee, maar dat was logisch. Want stel je voor dat je het zou doen en er wordt iemand geraakt en je staakt, dan moet hij opnieuw gespeeld worden. Zonder publiek. Nou, iedereen een kaartje, die wilde graag zitten. Dat wil je toch niet, dat dan nog een Nou keer... ja, maar de oude weekend, ik bedoel, hoe vaak is er al net waskogen? Hou op met mooi het smieten van aanstekers, bier. Er binnen stadionverboden uitvaardig. En toch bart het bij PEC Zwolle, nevens mij bij Roda JC. PSV Ajax in de PSV competitie. Ajax, Ja. Voortendadelijks. Dus het publiek bier. is hardleers. Dus ik hier er wel rekken mooi houden, juster, dat het ek weer in de kuipbarren zoekt. Net een drip bier op het Nee, op net het een veld. drip bier op het Helemaal veld. niks. Nee. Keurig. Maar ja, dan De 16e wenkeer, maar die hier is de neiging wel. Ja, maar dat had te maken met de wedstrijd natuurlijk. Het was zo super irritant hoe spelers met elkaar omgaan Ja. en hoe ze daar rondlopen. En dan snap ik wel dat mensen gaan reageren, hè, normaal gesproken. Want dan word je geïrriteerd van. Ja, maar wat gebeurde er nou hier op het veld? Ja, stel dat je kleine kinderen waren dat. Gratis kinderopvang hadden ze moeten hebben. Maar het is zo, dan een tikje hier, een tikje daar. En ze rollen 44 keer door. En hou op, flauwekul. Ja. Kijk, Tadic, ik zei het toen straks al, die kan fantastisch voetballen. En die gaat zulke dingen uitlokken. Ja, ophouden. Dat kan gewoon niet. Is dat de spanning niet op zijn wedstrijd? Zie je het dan? Nou ja, dat is wel wat ik onderhoorde de trainer Ruud van Nistelrooy juist daarna dat hij het zei. Tuurlijk, er stiert spanning op. Er stiert voor beide clubs, in dit geval PSV en Ajax, meer spanning op. Omdat ze beiden net een heel best seizoen hebben. Maar dat jouwt geen vrijbrief om als van die opgewonden standjes tekeer te gaan. En nou ja, wat we krijgen is actie-reactie. Ja, altijd op het veld zo heet gebakerd is. Dan kun je verwachten dat het op de tribune ook losgaat. We kunnen wel in het publiek zeggen van je mag je hem gedragen. Maar als er 22 inderdaad van die band op het veld staan en hoe die met elkaar omgaan. Ja, dan is het logisch. Het is echt een te makkelijk excuus dat de spanning op zit. Natuurlijk zit de spanning op. Maar die vergelijking wordt wel vaker maken. Mooi orensporten. Bij rugby of bij hockey zit er echt spanning op. En dan gebeurt het echt net. Maar is het een gebrek aan professionaliteit dan bij de Ja, spelers? dat denk ik. Ja, Ik denk zit dat... zo inbakken in voetballers om theater te maken op het moment dat ze tackled worden of op het moment dat er een beslissing namen wordt terug de scheidsrechter die in hun nadeel is, dan is er onmiddellijk misbaar. En hoe staat uitbannek is, ja, dat is een grote vraag. Ja, dat kun je doen. Kijk, ik zie gisteren die linksbuiten van Ajax, die krijgt een tikje, die ligt buiten het veld en rolt het veld in. Rot waarom? Ja. Gele kaart. Hup, dat doe je maar 1 keer, dan doe je het niet meer. Erg fijn. Dat soort dingen moet je gewoon aan gaan pakken. Want een van die analisten zei een paar weken geleden ook zo, die uit Volendam, zei dat soort dingen moet je inbannen. Kijk, het klinkt misschien lullig voor een club, maar geef hem geel. Want hou op met het gauwhoeren. Er zijn regels, punt, klaar, Ja. aanhouden. Ja. Kijk, in mijn tijd was het uitdelen en incasseren. Je zeurde er niet over. Want eerst best duel, dan wist je, dan ging je erop. Wat hier Maarten de Jong, maar doe zo'n Tadic die, nog maar een voorbeeld te Die nemen. had in vak 4 gehangen, denk ik. Nee, maar die lokt het zo uit. Maar dat komt ten nadele van het spel. Ten nadele voor het publiek, want die gaan erop reageren. Dus krijg je dat soort reacties. De jongens hebben een voorbeeldfunctie. Ja. Ik zie heel vaak kinderen dan, wat doen Dusan Tadic na? Hou op. Ja. Of we doen die na. Nee, hou op. Ja. Slecht voorbeeld. Vroeger wou iedereen Kruis zijn, toch? Omdat hij goed kon voetballen.
Dus wou je goed voetballen. Ja. Maar nu lopen ze allemaal te rollenbollen. Ga kijken bij amateurwedstrijdjes, bij kinderen. Ze liggen allemaal, doen ze precies na. De mooiste haast Ja. net zei zo Cruijff, maar Cruijff hier natuurlijk echt een meester erin om zijn scheidsrechter te ageren. Ja. Als er in het praten, in het veld uitvoeren, de had bek is en het jou baan wel Maar Ja. dat mag Ja. ook, hè? Het mag ook wel. Kijk, wij deden het ook Nou, wel. zelfs daar vind ik die vraagtekens bij zetten. Voetballers hebben moeite om het gezag van een scheidsrechter te accepteren. Jawel, maar als je nu zonder scheidsrechter had. Zonder scheidsrechter gaat de wedstrijd net terug. Ja. Nee, maar wij konden vroeger ook voetballen op een pleintje zonder scheidsrechter. Ging altijd goed. Ja, En het nu- en nu- miljoenen belangen natuurlijk. Ja, maar nu heeft iedereen commentaar op Bas. Want die laat voetballen. Ja. Pas naar huis. Die laat gewoon voetballen. Ja. Daar gaat het toch om. Dat is een spelleider. Maar je bent spelleider, toch? Ja, als kieszuchter. Ja. En een fluitje een paar keer niet, omdat je een duwtje krijgt. Hou op. Kom op, ga bij een supermarkt werken, man. Ja, misschien Ja. is dat voor sommigen nog wel, maar het is financieel net zo onttrekkelijk, net als mij op het ogenblik. Nee. Hey, zit Arjen de Boer net om deze tafel. Ik mag in deze opstelling hier even het wut vieren. We hebben natuurlijk wel weer een aantal stellingen. Maarten, de eerste stelling is voor jou. Sport op Heerenveen helpt de play-offs. Ja of nee? Komt het Nee. aan op rond? Nee. Nee? Nee. Oké. Wieberen, Johnny Jansen die gaat werken in Libanon als Beirut, trainer. Ja? In Beirut inderdaad. Dan kom je dus net weer aan de bak in Nederland. Nee, denk ik net. Nee. Oké. Het feit dat hij naar Beirut gaat, is Kom er net... aan op. Ja, hè? we komen Net er- al. Ja, dat Nee? Ja of nee? Nee. Nee. Dus inderdaad, Nee. heb je aan de bak. Andor, Cambuur degradeert dit weekend officieel. Ja. Dat is vaststaand feit. Voor mij wel. Er komt Nou, net weer aan. Maar daar komen we aan op. Ik kom maar eens op waarom. Oké. Maarten, ik hier als voetballer wil hier wetten, maar al die theatermakers in de bekerfinale van Juster. Ja, ik wel, ja. Ja. Nee, ik niet alleen, hoor. Maar dood zeker in elk geval. Wieberen, Ole Tobiasson, het Heerenveen vorig seizoen naar de play-offs bracht. De club hem eigenlijk wel wat meer krediet aan mocht. Ja. Ja, dat is natuurlijk. Andor, ik heb 3 collega's die te tegelijk op vakantie gaan. De conclusie mag toch wezen dat ze de sportcast net echt serieus nemen. Volmondig ja. Volmondig ja. Dat doen ze dus net. Dat je maar zijn trein tegelijk op vakantie gaat. Nou ja, dan. Oh, ze zijn wel op vakantie. Ja, tenminste, van zover ik weet, ben ze alle 3 op In vakantie. deze fase In van de deze competitie? fase, maar nog 4 wedstrijden te gaan. Kom het weekend een cruciale wedstrijd voor Heerenveen, Utrecht NEC. Ja. En Arjen de Boer uit op een strand op Mallorca. En Roelof de Vries, die zit in Toscane. Ja. Ja. Lijkt Ja. wel amateurvoetballers. Die gaan ook halverwege het seizoen op vakantie. Ja, precies. Zoek het maar uit. Ja. Precies. Nou goed, laten we dan even naar Heerenveen Takjen. Die wil bij de eerste 8 eindigen. Zodat de play-offs hellen willen kennen. En als die het Heerenveen op dit stuit het ziende. Maar liekevolle punten als de noemers 8 en Jochen, NEC en RKC Waalwijk. Doos heist Maarten, ze hellen de play-offs net. Nee. Waarom niet? Nou, omdat ik ze heel wisselvallig vind. Ik mis wat strijd. Ik mis het voetbalgochme. Als je kijkt naar het hele voetbalgebeuren bij Heerenveen, speel je eigenlijk de hele competitie maar met 1 middenvelder. Want Haaien speelt heel vaak in de achterste lijn. Dan heb je backs die te hoog spelen, die staan er al. Dus je kan geen bal kwijt. Van Amersfoort die speelt naast Van Hooijdonk. En dan heb je maar die Tahiri op middenveld. Dat is het enige middenveld die je nog hebt. Kun je nooit voetballen. Nee. Gaat je niet lukken. Nee. En Heerenveen had ik nog een lastig programma, denk ik, hè? Ja, ook dat. Maar Go goed, Ahead en NEC. Ja, maar ze moeten het PSV spel- speelt het nog voor het tweede plak. Ja, maar ze kunnen het spel ook niet maken. Hè? Nee. Dat is het grootste probleem. Kijk, als je afgelopen keer tegen Emmen ziet... Emmen was het eerst heel waardeloos, hoor. Maar die bleef in de organisatie voetballen. En dan zie je Van Ewijk, die staat al helemaal daar. En Kullen staat ook al links buiten. Je kan niet meer voetballen, want alles zit op slot. Want je speelt ook compact. Kijk, en dus die backs, of die moeten we gaan inzakken en komen, want daar ligt het gevaar. Maar nu, aanval over rechts lukt niet. Nou, door het midden. Nee, dat kan ook niet, want daar staat iemand die kan niet voetballen. En dan heb je over links, dat zit ook vast. Dus stoppen we maar. Ja. Dan houdt het op. Stelt Van Wonderen teleur als trainer voor die? Ik ken hem niet persoonlijk als trainer, Nee, maar maar ik had wel meer van hem verwacht als trainer uit de teamtaal. Als je keek wat hij deed met minder middelen bij Go Ahead Eagles, hoe de jongens voetballen en passie brachten, dat breng je hier niet. Dat heeft ook te maken met de kwaliteit van je spelers, denk ik. Kijk, iedereen heeft over Van Hooijdonk dat hij goals maakt. Dat klopt. Maar voor de rest heb je er geen rol aan. Nee. Ja, je kan er niet mee voetballen. Je kan er niet inspelen. Hij kan geen balletje vasthouden. Ja, als hij het doet, is het hands. Maar En in voor de rest hoever- kun je er niks mee. En in hoeverre is dat Van Wonderen of een technisch directeur om te wrijven? Want Van Wonderen moet natuurlijk als trainer maar zijn spelersmateriaal werk je en daar een elftal van kneden. Maar een technisch directeur moet de selectie samenstellen.
Ja, dat klopt. Dus maar waar is Neffensdijk de... het is een samenspel van vaak, denk ik. Kijk, ik zit daar niet zo in die wereld, maar ik had Van Hooijdonk nooit gehaald. Never. Maar aan de andere kant, ik bedoel, het is een spits die hij is topscorer van Nederland. dat wel. Hij had met de beker erbij die ook 18 doelpunten maken. Ja, maar maar hij spits scoort is wel. dat toch je voornaamste taak. Daar wordt het toch voor hel, hè? Daar word je inderdaad voor gehaald. Hè? Dat klopt, hè? Hij maakt wel goals. Maar als je door wil voetballen, door wil ontwikkelen, heb je er niks aan. Daar moet je ook naar kijken. Dus je kan beter zorgen dat je een spits hebt die we altijd hadden. Bewegelijk zijn, balletje vast kunnen houden. Die kwaliteiten komt hij eigenlijk tekort. Dat past Hij- ook meer bij het soort voetbal en wat bij Heerenveen Heerenveen spelen wil. Ja, precies. Kijk, als je kijkt naar vroeger, al die spitsen die we uit Zweden haalden, die we allemaal Aalberg hebben gehad, Vink Bogerson, noem ze allemaal maar op. Dat waren spitsen die pasten in het spel van Heerenveen. Want zo werd je ook opgeleid. Maar dit stopt. Dit houdt op. En dan denk je van, zit er dan niks in de jeugdopleiding of zo? Ja, Wat ja. daar wel kan Zit er wat in voetballen? de jeugd eigenlijk? Ben je er vier? Nou ja, de jeugd van Heerenveen die moet wel van 4 komma, ik het sas is. Want die teams die spelen net al meer op het hoogste niveau. Had natuurlijk ook wat te krijgen met de faciliteiten op Squat Award, die het behoorlijk verouderen binnen. Nou ja, dat weet Maarten nog beter als dat ik dat weet. Ja, maar heeft dat te maken met de opleiding van je jeugd? Nou, ik denk wel dat het Status. een rol speelt. Als een voorbeeld als het AZ neemt, die hebben echt een hypermoderne trainingsaccommodatie, jeugdaccommodatie in Weidewormer. Die binnen heel bot vernijend onder het werk. Data speelt een rol, maar ze hebben mentale help. Echt heel veelzijdig eigenlijk in de opleiding. En dat je zeggen hoe daar spelers opleiden worden. Nou ja, we hebben al een week de Youth League zien. AZ verslaat Ja, meen je. Real Madrid, Barcelona. Als je daar squat woord zien hoe zetten, maar hele oude faciliteiten, maar net eens een geschikt krachthonk om het samen te sissen. Maar Ja. dat is gewoon stil blijven staan. Hè? Kijk, voorheen, heel ver terug in de tijd, begonnen wij met Gert-Jan, Jan de Jong en ik, ook met de voetbalschool. Dan gaan we die kinderen gewoon training naast het stadion, oude stadion. Dus wij waren de voorlopers van het hele gebeuren. Maar dat is gewoon allemaal stil blijven staan. Dat heeft zich, ben ik met je eens, wel niet doorontwikkeld. Dus een speler ontwikkelt zich ook niet door. Ik heb een keer gekeken, maar dat is 10 jaar geleden. Waren er 24, 25 spelers jeugdopleiding Heerenveen gedaan hadden. Die gingen allemaal weg, want die kregen de kans ook niet. Hè, maar die hebben allemaal goed geld in het buitenland. Maar je moet ook iemand de kans geven. Ja. En daar ligt vaak ook een punt. Hij Heerenveen had eigenlijk de jeugdopleiding sloeren litten. Ja, dat denk ik wel. Maar dat komt ook omdat je alles van buiten haalt. Commercieel gezien wil je natuurlijk ook meedoen, want dat levert geld op. Ja. Maar ook je eigen jeugd moet een kans krijgen. Dan hoeft het er niet 10 te zijn, het hoeft er maar 2 of 3. Hè? En dan gaat er een jongetje die speelde bij Heerenveen, die gaat naar PSV. Dat is een toptalent. Tigoland. Ja, maar ik denk, hou hem binnenboord. Doe er alles aan. Maar hoe hoort zo'n speler binnenboord? Is dat een kwestie van betere jeugdtrainers zelf? Is dat Dat denk ik. betere Begeleiden. faciliteiten na? Zo'n Begeleiden. PSV had meer uitstraling. Daar kiest nooit meer geen op. yield. Daar winst het net van. Dus de mast oren dingen bieden. Jawel, maar kijk, En waar zit dat dan in? ja, ik denk het begeleiden van de jongens. Een goede begeleiding. Goed adviseren. Kijk in de toekomst. Kijk, al die jongens, kijk maar over de grens die weggaan. Die komen allemaal met hangende pootjes. Via Rusland kwamen ze terug in Nederland. Nou, je hebt er geen sorry voor het woord, maar je hebt er niks meer aan. Want ze zijn allemaal minder geworden. Maar er wordt allemaal gekozen voor het geld. Ga nou eens iemand vertellen, oké, je mag je dit verdienen, dat ga je daar verdienen. Maar ga nou eens investeren in jezelf. Huntelaar investeert in zichzelf, Van Nistelrooy heeft ooit in zichzelf geïnvesteerd. Hè? Die gingen allemaal een stapje terug en daarna gingen ze. Maar het moet nu allemaal gelijk daarheen. Ja. Waarom? Ga mij eens uitleggen waarom. Ik vind dat, daar snap ik niks van. Je wil voetballen, toch? Je shirt ons aan Kik Piri, die bij Heerenveen basisspeler weer. Ja. Op jonge leeftijd, zoontje 18 jaar. Grut talent. Groot talent, gaat voor 4 miljoen naar Ajax, verpieterd daar. Ja. Rekker Blachère speelt het nou bij Excelsior. Ja, en Matt Machien had hij ooit weer Dan op heb je het over niveau. één. Er zijn er tientallen. Ja, natuurlijk, er zijn volle meer En voorbeelden van. Het gebeurt omgekeerd ook, hè? Dat spelers uit de jeugdopleiding van Ajax of PSV nooit boetenlang gaan. Dus wat Heerenveen hoe komt maar echt dat- Ajax en het is een- PSV. Het is een piramidemodel. Het is een algemeen probleem. Ja. Je kan, kijk, je kan het misschien zou je dat in kunnen dan om te zeggen, oké, voor je 20ste of 19e mag je niet in het buitenland voetballen. Blijf je bij je club voetballen of waar jij je opleiding hebt gehad. En dan kun je pas. Maar nu gaan ze op 16, 17 jaar. Gaan ze allemaal, verdwijnen ze allemaal. Ja. En pa die staat op de loonlijst als chauffeur. Ik bedoel, maar het gaat om je kind, hè?
Dat zou mij nooit gebeuren. Ik net als ze daar peloton niet voor Nee. het gebieden. Nee, het gaat om de ontwikkeling van mijn kind. Mijn kind moet plezier hebben. En als ze daar terechtkomen, geloof mij, je zit daar, je verpietert daar, wat voor cultuur je ook terechtkomt. Het is anders. Kwartemint denken eigenlijk. Ja, denk Daar het ben wel. ik geslaagde voorbeeld. Ja, hè? ja, ja, Xavi ja. Simons, daar profiteren we nou alle Ja, jaar nee, van. maar En die dat- komt uit de jeugdopleiding maar dat zijn van ook maar Barcelona. Natuurlijk, maar de supertalenten zijn altijd Ja, uitzondering. dat klopt wel. Ja, Want maar ik daar ben je denk- er net zo vol van natuurlijk. Nee, maar daarom ben ik supertalent. Ja. Wij praten nou over, denk ik, wat er bij Jereveen in de jeugdopleiding moet gebeuren. Maar er is, denk ik, nooit voorkomen. Ik vind de mast goede coaching aan dat soort begeleiding. jeugdspelers. Maar ze goede begeleiding, maar ze vertellen wat de risico's binnen als het nooit boetenlang is. Maar de echte grote talenten, dat ze is nooit kunnen voorkomen. Nee, dat die het heger op maar je zag een Royce Drent, hè, 2007, EK, zat ik me foppen bij Jong Oranje toen. En die kon toen naar Real Madrid. Wij zeiden niet doen. Doe het nou niet. Wacht nou nog een jaar. Maar dan hebben ze dollartekens en ze gaan. En wat is er van hem overgebleven? Ja. Helemaal niks. Maar ik denk, luister nou, kijk nou. Natuurlijk, als je een keuze maakt, prima. Maar je moet ze jongens wel adviseren en begeleiden. Kijk, in die tijd waren de makelaars was natuurlijk helemaal gekke werk, want die verdienen er dik geld aan. Dat hebben ze natuurlijk nu ook maar allemaal veranderd. Maar daar ligt ook een taak, hè. Als makelaar ben je ook maatschappelijk werker, hè. Ja, maar Maar- meestal net. Meestal Dus net. niet, hè. Tenminste, Nee, dat bedoel ik. Die denken, Nee, dat bedoel ik. Dus, Hey, 10% is van mij. Ja, precies. Ja, is het zien? Nou, ik weet niet. Sommigen zullen wel betere afspraken hebben. Ja. De Minoreolo's, God hebben zijn ziel, maar dat die is- rekenen wel orenpercentage. Ja, maar dat hebben ze in keer, Engeland, ja. hè? Ja. Dan weet je, verkocht en kreeg je bedrag in 1 keer. En als jij nou voor 3 jaar tekende, werd het dus later over 3 jaar uitgesmeerd. Ja, Je ja. kreeg niet alles in 1 keer, dus het was minder aantrekkelijk. Ja. Hey, en waarom het programma? Jereveen, Sneun, een directe concurrent, NEC. En dan nog best een lastig, een pittig programma voor de boeg. Ja, PSV uit PSV. is Leicester natuurlijk, maar Excelsior thuis, Go Ahead thuis, dat bin op papier wedstrijden We hebben. nou ja, werd wat de helling is. Maar aan de andere kant, we hebben FC Emmen jongen vorige week. Ja. Dat zat vanzelfsprekend is dat net. Nou ja, je kan je afvragen in hoeverre die energie er bij Jereveen nog in zit. Ja. Ik vreeg me dat wel Ja, maar aan. hij Het stond zijn hier van van Arne Wieken. Ja, dus wel een cruciaal duel. No Sneun al. Maar Ja. vind jij ze fit? Nou, nek en go ahead. Vind jij ze fit als je op veld ziet lopen? Nou ja, als je puur statistisch zorgen naar hoe die wedstrijd vorige week uit handen jong wordt, dan kun je daar wel vraagtekens bezetten. Vind je dat, ja, dat vind ze kan niet ik fit. net beoordelen. De manier van spelen, dat straalt niet te fit Is het uit. eind van het seizoen niet fit? Of als je sowieso... Ik denk aan het einde van het seizoen moet je juist heel fit kunnen zijn. Ja. Maar je hebt natuurlijk een jaar lang ben je aan het voetballen, dus natuurlijk kost het wel eens kracht. Ja. Maar dat zet je wel om in andere Maar dingen. de pijntjes kom ik aan het eind van het seizoen. Ja, maar ja, Ben profs, Nou, hè? en? Full profs. trainen, Ja, trainen En de elke hele week. trainer weet in deze fase wordt de competitie beslist. Hier binnen de prijzen te helpen. Ja. Dus dan dat is de taak van een technische staf. Om ervoor te zorgen dat die spelers fit binnen. En als je een belangrijke speler bijvoorbeeld pijntjes heeft, dan laat je hem niet 7 keer in de week trainen. Nee. Dan laat je hem toch 4 keer in de week Nou, trainen. niet dat ambitie inderdaad. Je Ja, moet maar dan doseren. is hij er misschien wel, of dan doet hij dit of doet hij dat. Maar dan moet je doseren. Kijk, dan ga ik een heel rare vraag stellen. In mijn tijd speelden we met paasweekend op zaterdag en op maandag. Zouden ze dat nu tegenwoordig nog willen? Ik Ik denk denk het dat ze zeggen dat fysiologisch net verantwoord is. Nee. Hoe Maar zijn Engelen net te vertellen? maar wij waren topfit. Ja. En kon wel. Ja. Hey, en dan even mentaal. Daar leidt het wel eens wedstrijd tegen Jereveen bin Verleen. Wat docht dat maar een speler? Bij zo'n cruciaal duel van komende Sneun. Ja, mentaal is heel moeilijk trainen. Hè? Dat kun je niet trainen, dat kun je niet waarnemen. Maar iedereen heeft altijd de beste wil, we gaan ervoor. Ja. Maar als het niet lukt, niet wil, dan wil het niet. Nee. Maar dan kun je ook kiezen of ik stop er nu mee of ga toch iets doen zodat het nog ergens op blijft. Hoe krijg je als coach zo'n Ja, dat is team lastig. bij mij? Dat is lastig. Kijk, ik deed wat doe ik wel als mentale voetbaltraining. En dan probeer je ze dus daar over die grens te krijgen. Maar qua coaching is dat heel lastig. Maar daar has verschillende trainers mooi maken. Nou ja, met name Koolbach was er Foppe. een meester in. Waar wie er, en hoe dienen zij dat? Waar wie er echt extreem goed in om een ploeg voor een deerpunt te helpen? Ja, Korbach was er een meester in natuurlijk. Maar goed, Maar hoe deed hij dat dan? Ja, dat ga ik je uitleggen. Ja. Ik weet nog dat wij, toen haalden wij een periode. En toen op een gegeven moment stonden we bijna onderaan. 17 of zo. En toen kwam Korbach. En toen moest ik dus als verdediger. Ik was verdediger en Aldo Zwager was keeper. En er stonden 10 aanvallers tegenover mij. En die mochten scoren.
Dan word je op een gegeven moment weer hartstikke gek. Want Ja. flikker op, man. Die bal wil ik hebben. Dus je schopt dus op een gegeven moment dwars door midden. Dus op die manier probeerde hij je dus te prikkelen van oké, je moet die strijd weer aangaan. Je moet de duels winnen. Uitdagen. Ja. Zo deed hij dat. Ja, ja. Kijk, Foppe was natuurlijk heel anders onderlegd als trainer dan als Korbach. Dus die had daar speciaal soort trainingen voor. Dus onbewust werd je er wel scherp van. Ja. Maar de een pakt het sneller op dan de ander. En bij iedereen heeft het een oren methode nodig natuurlijk. Ja, Om je te prikkelen, om je mentaal sterk te ja, maken. klopt. Bij mij moest dat echt van, hup, we gaan de strijd aan. beuken En, in. desnoods als militair door de blubber tijgeren. Ja. En maar een De ander, koe te bieden. ja, nee, maar een ander die ging liever 10 kilometer hardlopen om dat weer op poten te krijgen. Dus maar dat is een balans zoeken binnen je team natuurlijk. Is Kees van Wonderen de Goertien eigenlijk? Dat weet ik niet, dat kan ik niet over oordelen. Ik vind het trouwens nog wel een vrij, het is een degelijke anekdote hoe Korbach. Want je hebt wel horen dingen beleefd, denk ik, bij hem. Natuurlijk, we deden ook wel eens een rondootje en dan stond je in het midden. En dan, of hij stond in het midden en dan had hij zulke noppen onder zijn schoenen van 4-5 millimeter. En dan nam die slidings van heb ik jou daar, dus dan wist je niet hoe hard je moest springen. Dus dat deed hij ook. Of we hadden dom gevoetbald en dan ging hij in het midden van het veld zitten. En een vierkant van 40x40. Hij zit dom voetbal is dom treden. 40 keer linksom, 40 keer rechtsom. Ja. Rondjes lopen, ja. Dat was ook mentaal, want dan weet je, denk, goddomme, dat overkomt mij niet weer. Weet je dat? Ja. Dus er zijn natuurlijk heel veel. Een bekende anekdote van Korbach is toch echt dat hij, zeker aan het begin van het seizoen, hier die zelf een formidabele conditie. Want aan het begin van het seizoen, dan dienen ze altijd een soort duur lopen om de conditie op te veilen. En Korbach groen altijd voorop. Ja, Dus die- maar dat deed hij in Oranje Woud ook altijd. En dat was 30 seconden hardlopen, 30 seconden wandelen en een minuut enzovoort. En 45. En aan het einde van de week moest je dus 10 kilometer lopen. Hè? 10. Ja. En haalde je dat niet, dan moest je zaterdags 10 kilometer, zondags moest je weer. En dan was het parcours uitgezet. Maar hij lag zelf in de bosjes, hoor. Oh ja, wist hij precies- controleerde dat wel. Hij wist precies waar je af kon snijden. Ja. En dan lag hij in de bosjes, hoor. En dan was het van, jammer, de jongen, voorbeeld, van morgen ben je hier maar weer. En dan was hij er ook. Ja. En dan moest je weer een keer. Ja. Dus dat was Het op stimuleert de wel. manier. Het stimuleert dat wel. stimuleerde wel. Ja. Die Kamutaar heb ik nog nooit zo horen vloeken toen. Oh, verschrikkelijk. Die wist niet wat er Nee, joh, die mogelijk kon helemaal niet lopen. het is wel de klassieke school van voetbaltrainen. Dat mag toch toch, dat is toch Ja, leuk. ja. Dat hoef je nu niet meer te doen. Ze worden keer dat al Maar een je jaar kon op de Korbach- iPad. Maar Korbach voorop loopt. Maar Foppe liep ook altijd voorop, hè? Ook bij Jong Oranje en bij Heerenveen. Ja. Altijd Het is Het is wel juist ook belangrijk. het signaal hoor, natuurlijk. Ja. Kon Goeie die spelers voorbeeld. van, dit is de norm die ik stel. Ja. God, hoe heet hij? Die speelde toen bij Utrecht, een spits. Die vroeg aan mij van, doet hij dat altijd? Ik zei, ja, wij zijn niet anders gewend. Foppe loopt altijd voorop. Ja. Altijd. Die jongens die kenden het helemaal niet. Die waren trainers gewend die op slippertjes langs de kant stonden. En dan aanwijzingen gaven. Maar Ja. Dat in orde je tijd. dwingt het wel af, hè? Ole Tobiasson, maar we het even nog hebben. De club heeft het contract net verlengd. Hoe spietig is dat eigenlijk? Het is een beetje, het lijkt wel wat in de line van de verwachtings. Eigenlijk misschien vorig seizoen al, want toen kwam Kees van Wonderen. Die had natuurlijk zijn eigen assistent mijn naam, Paul Simonis. Ja, Deventer bij. Ja, Peter Rekers, die zie je er al te Jeremy Tobiassen. Maar Tobias moest aan het begin van het seizoen al op de tribune zitten. Precies, hè. die Dus is dan- toen dan naar de wist al, tribune dit verwiest, is dus- dead man walking. Ja, daar weet je al van, oké, dan is hij de derde assistent. Nou ja, ze willen waarom naar Twa en Tobias het een oor in het contract. Het is een beetje vergelijkbaar eigenlijk met wat Pascal Bosgaard, die je vorige week zie je het vertelde. Ze gaan waarom naar 2 assistenten. Dan valt hij boet naar boord. Is een makkelijk slachtoffer. Dat is nou bij Tobias. En Ja. is dat in feite exa? Maar het is echt zoer voor hem. Eind vorig seizoen had hij het toch weer wat leven inbracht. Had ze het net meer in die onder zijn leiding. En dan is dit zijn lot. Zo werkt het ook in voetbal. Als het in contract houden, ja, dan had de kans dat het voortmaast. Maar ik vind het wel zoer. Het is ik hut. Het is wel een clubman, hè? Dus ik had hem wel moeten behouden, hè? In de basis. Ja, de kist ik zie je nou. In tweede. Waarom zou zo'n jongen net bij het Twadde of in de jeugdopleiding een functie had? Zou die dat willen? Want ik bedoel, hij had natuurlijk Ja, dat- trainer Nee, geweest bij Almere Dat City. weet ik maar- niet, maar... Dat zou Maar- kennen, maar dat kist altijd mooi in bepraten. Ja. En als er dan net uitkomt, dan kist dat ook communiceren naar het publiek daar. Hoeveel zitten er nou nog met DNA op die bank dan? Erik de Voorde in ieder geval. Maar dan denk ik dat het naast Katrines de materiaalman, dat er net een heel soort Maar oorblijft. je hield het net voor de hele club, hè? Daar had het nou over de bank. Maar in de hele club, in allerlei commissies, in de directie, Hele in het organisatie. bestuur. Hoeveel mensen zitten daarin die echt een Jereveen hart hebben of de Friese identiteit uitstralen? Want dat wie de kracht van Jereveen. Jereveen wie echt een voorbeeldclub, boeten de top 3, wie Jereveen de meest geliefde club van Nederland. Omdat het zo'n
nou, bijna een familiecultuur, familiesfeer hier. De koers te veilig naar het stadion. Heerenveen spelen onttrekkelijk voetbal. Maar het illustreerde ook een soort trots op deze provincie. Nou, dat is heel voldoen. Dat is schande in mijn eigen. Dat klopt precies wat je zegt. En dat is juist ook het grote probleem. Ja. Hè, kijk, ik voel me, dan ben ik serieus, voel me soms niet eens welkom. Ik denk van, als mensen, wie ben jij? Wat doe je hier? Is dat zo? Dat gebeurt. Ja? Dan denk ik van, kom op, hou op. Mist Heerenveen? Nou Ja, ja, dat we soort hadden het er net mensen over. mag koesteren natuurlijk, hè? Ik kwam ooit een keer, een paar weken geleden, een tijdje terug, kwam ik het stadion binnenlopen. En er staat er zo iemand van de commerciële afdeling. En die vraagt aan mij van, als u de weg niet weet, dan help ik u werkelijk? graag. Dat is werkelijk gebeurd. Ik heb aanstaan kijken, ik denk van, Ik zei, ik kom hier al sinds 1982. Ja. En dan weet ik- Was jij niet eens geboren? Ja, los daarvan. Maar, Nee, ze maar- weten niet eens wie is. Ja. En dan ben ik het met je eens. Alles van buiten komt, hoeft niet goed te zijn. Hè? Maar je moet naar je buitenwacht, naar je sponsors. En je hoort het overal. En wij willen helpen. Heel Dat kwart wordt zijn, heel de vaak warmte gezegd. die deze club uitstraalde, die is volledig voldoen. Het is een bedrijf worden. Ja. En Is dat ook net een logische ontwikkeling? Want Ja, het- dat is echt Ja, een dat mag logische wel. ontwikkeling. Maar dan mag ik zuinig wezen op dat wat hij in het verliezen uniek maken had. Ja, maar dat jaag je nu allemaal weg. Hè? En Ja. dan ben ik serieus. Hoor. Kijk, als je kijkt naar de mensen die er altijd kwamen, die er nu niet meer Ja. komen. En dan maar heb je gewoon een simpel praatje hè, over, weet je nog, die bekerfinale of die wedstrijd bij Ja. SVV. hè. Het sluit, het Maar is- dat besef, dat het soort stukje, besef hè, inderdaad, ja. daar want gaat het het om. eerst sluit het oor echt net uit. Nee. Hè? Heerenveen had de grootste successen beleven. Champions League hellen, Europa Cup spelen, de bekerfinale. Nou, de bekerfinale wie eigenlijk al in de eerste jaren dat het wat naar beneden ging. Maar die grote successen, met name de Champions League, gaan ze hellen in de periode dat die club echt die familiesfeer uitstralen. En de trots op deze provincie. Wij maken de stap even, jongens. Je moet goed vinden van de Heerenveen naar Beirut, de hoofdstad van Beirut. Libanon. Ja, Is zeker. dit is een stap. Het is Ja, een, heel het is erg. die oude 1000 kilometer hebben we Ja, gekregen. Net die zo'n oude beetje. 1000 kilometer Ja. ongeveer. Nou, dan gaat Johnny Jansen oer een goede man ontwerp. Hij heeft een contract tekenen bij Al Safa SC. Hij is de oude week aan krek even rondkomen uit Libanon. En over de telefoon. Johnny, goeiemiddag. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, eerst even dat Safa. Wat is dat voor een club daar in Beirut? Ja, nou, het is een club die. Het is geen grote club. Hè? Ik bedoel, ze hebben een stadion van 4000 mensen. Maar het is een club die sinds 2 jaar of 3 jaar is overgenomen door een eigenaar die enorm veel energie heeft gestopt in de jeugd. Ja, wat je heel vaak ziet is dat eigenaren een club overnemen en die pompen dan heel veel geld in de jeugd of in het eerste elftal. Ja. En daar hebben ze het eigenlijk andersom gedaan. Ze zeiden van, we hebben een goed fundament nodig voor de toekomst. Dus wij willen investeren in de jeugd. En vanuit daar de basis leggen richting het eerste elftal. En vanuit daar succes gaan krijgen. Dus en dat hele verhaal, dat heb ik toen aangehoord. Ja, en daar was ik wel heel enthousiast over. Ja, ze hebben echt een lange termijnvisie dus. Ja, absoluut. Dat is knap. Hey, de waard hier aan tafel, ze krijgen alleen maar suggereert dat als je naar Libanon gaat als trainer, dan is je carrière in Nederland eigenlijk over en uit. Ja, nou ja, kijk, dat wordt dan steeds wat lastiger, hè, want je zit natuurlijk steeds verder weg. Hè, zo simpel is het ook. Maar goed, you never know, hè. Dus, Nee. die kansen wordt natuurlijk steeds wel wat kleiner. Heb je die ambitie nog wel, Johnny? Ja hoor, die ambitie is er zeker. Ja hoor. Want bij mijn weten is er 1 club in het afgelopen jaar geweest die wel met jou in zee wilde, Telstar. Ja. Is Telstar, Ja, maar is Telstar in jouw ogen minder aantrekkelijk dan Beirut? In Telstar speel je in ieder geval nog in het Nederlandse betaalde voetbal. Kun je jezelf mogelijk in de kijker zetten bij clubs die wat meer status hebben of wat hoger spelen. In Beirut ben je naar mijn idee volledig buiten beeld. En dan speel je in een competitie die in ieder geval in West-Europa niet serieus wordt genomen. Nee, dat klopt ook. Dat klopt ook. Dus dat afstand is natuurlijk ook. Het wordt steeds lastiger om ook terug te komen in het Nederlands betaald voetbal. Alleen dat hoeft natuurlijk niet per se als hoofdtrainer te zijn. Ik moet eerlijk zeggen dat ik met Telstar heb gesproken en dat was ook een prima verhaal. Maar toen was ik ook gewoon nog, laat ik het ook maar zeggen, dat je daar nog minder, ik was wat minder klaar voor, laat ik het zo zeggen, om te gaan starten. En
En nu, ja, laat ik het zo zeggen, ben je weer helemaal fris tussen de oren. En je hebt gewoon heel veel zin om weer te beginnen. En ik moet eerlijk zeggen dat het buitenland mij ook wel trekt. Het avontuur trekt mij ook wel. Nou, en dit verhaal was gewoon hartstikke goed. We zijn er de afgelopen week naartoe gegaan. Ja, en dan hebben heel veel mensen een vooroordeel over Libanon en Beirut. En dat heb ik zelf ook natuurlijk gehad. Ja, het is toch altijd oorlog daar, hè? Nou ja, Heb maar je dat een land tank is- gekregen als auto, Johnny, of niet? Wat zeg je? Heb je een tank gekregen of gewoon een persoonauto? Ja, die moet ik nog krijgen, dus ik ben benieuwd wat ik krijg. Maar nee, maar weet je, het is wel, dat is gewoon zo. Het land is niet in oorlog. En als ik daarover praat met de mensen daar, ze van ja, als jullie in het nieuws komen, dan komen jullie toch negatief in het nieuws. Nou, dan zijn ze toch wel aardig geïrriteerd. Ja. Omdat ze dat zelf niet zo ervaren en ook totaal niet vinden. De oorlog is lang geweest. En Beirut is eigenlijk een hele mooie stad. Ik ben daar een weekje geweest. Nou, het is echt prachtig mooi. Ja. Maar jij zei, ik had wel zin in het avontuur. Waren er überhaupt andere opties dan Beirut? Jawel. Ja, die heb ik ook wel gehad. Ook wel dingen afgezegd. Kun je er iets meer over zeggen? Kun je namen noemen, landen, clubs? Nou, ik heb bijvoorbeeld met Jordanië gesproken. Dat was eigenlijk wel heel serieus. Alleen dan gaat er dat zou een traject zijn voor 6 maanden. En dan gaat er een bond, die hebben er een vergadering over om er een klap op te geven. Nou, en dan zitten daar 5 of 6 locals aan tafel. En die zeggen, ja, maar gaat hij in die korte tijd wel de cultuur leren kennen? Nou, et cetera, et cetera. Ja, dat is toen niet doorgegaan. Ik heb gesproken in Indonesië, ik heb gesproken met Kuwait. En zo zijn er nog wat meer dingen voorbij gekomen. Alleen, dit verhaal... Het klinkt allemaal exotisch, maar het zijn allemaal landen die niet bepaald een grote voetbalnaam hebben. Nee, maar is dat erg? Nou, dat is maar de Volgens mij vraag. zie jij de uitdaging daar, Johnny, of niet? Jij wil iets te werk stellen wat jij heel graag wil doen. Wat je bij Heerenveen ook deed. Hè, en dat wil je daar, joh, denk ik, ook op die manier doen. Ja joh, het plan is gewoon om met elkaar jeugd door te laten breken. Het jeugd dicht bij het eerste elftal te brengen. En ik hoef daar morgen niet kampioen te zijn. Nee, het gaat erom dat we elke week beter gaan voetballen. Dat we, nogmaals, dat je een elftal neerzet wat herkenbaar voetbal speelt. Waarin jeugd heel dicht bij het eerste elftal gaat komen. Uiteindelijk moeten ze de stap gaan maken vanuit de jeugd naar het eerste elftal. Ja, Ja. en dat traject... Ja. Dat ken ik gewoon vanuit Heerenveen hartstikke goed. Hè? Toen Heerenveen zeg maar de stap maakte van het oude stadion naar het nieuwe stadion. Ja, toen is eigenlijk ook wel de jeugdopleiding stap voor stap omhoog gegaan. En ik ben zelf in 2000 toen weer bij de club gekomen als jeugdtrainer. Ja, toen was eigenlijk ook de start dat we 2 keer op een dag gingen trainen met de jeugd. Dus dat hele traject, dat heb ik natuurlijk vanuit Heerenveen natuurlijk fantastisch mooi mee mogen maken. Ja. En daar hebben zij ook heel nadrukkelijk naar geïnformeerd van... is er een trainer in Nederland die hier ervaring mee heeft? Nou, en toen zijn ze bij mij terechtgekomen. Oké, ja, zo kom je dan bij Johnny Jansen uit. Hey, neemt toch die eigen meeske maai naar Beirut? Ja, want je zit je iets in om, Johnny. En die is er is een baantje Ik heb beloofd, tijd over. Ik heb laatst gezegd, ik wil je materiaalman wel zijn. Dus je kan me bellen. Hè? Maar ik heb elkaar laatst inderdaad nog voor het stadion gesproken. Maar ik heb daar wel over gesproken. Over mij? Of ik een assistent ja, of ik een mee zou kunnen nemen. Maar daar is op dit moment nog geen budget voor. Oh. Maar het is wel zo dat daar in de toekomst zeker nog weer over gesproken gaat worden. Nog even wachtje maken. Ja. Je hebt mijn nummer nog, Johnny, toch? Of niet? Ja hoor. Oké. Ja, dat komt. Hij bedoelt nog helemaal niet onderwijs, Maarten de Jong. Hey, hoe een goede maand beginst er in Beirut Waklo, hè? Ik ga 15 juni gaan we daar beginnen, ja. Oké, en wanneer is die kant uit? Ja, we. 14e. Ik hoorde we. Oké, we. Maarten gaat nog net maaien ook, hè? Johnny zijn vriendinnen en dochterke, denk ik, ja? Oké. Nou, in ieder geval veel succes, jongen. Ja. Heel soort succes hebben. Hard op leven contact. Leuk. Jo, dankjewel. Johnny man. Jansen weer dat. Yo. Ja, Hoi, zeker. hoi. Ja. Hoi. Hey, Ik denk dat het nog wel in de basis mooi is. Ja, makkelijk. hij heeft die noemer, hè? Dat is goed, komt hè? helemaal goed. Ja. Nou, dan even naar die oren. Friese voetbaltrainer Jan Sierksma uit Bedaard. Vorige week had er een toch wel behoorlijke uniek prestatiedel zetten. Toch maar AZ onder de jochentje de UEFA Youth League te winnen. Heeft dat wat van mij kring? Ja, zeker. We hebben natuurlijk als omroep de omtikker onbestegen. Ik heb mijn bellen vader tiert, ik heb mijn bellen nijden tiert. En het wie wel heel
toevallig. Ik wie het volgende weekend op het Ameland. En ik zie het op het terras. En ineens kijk een appje van Jan Sierksma. Oh. Zit nou nog naast me op het terras of hast nou een dubbelgonger? Bleek dat hij naast me ziet. Dus we hadden juster, Oh ja? we hadden juster op het terras. Ik neem nog oor ik dit natuurlijk verteld in onze praat bij de koffieautomaat rubriek. Maar Zeker. ik had er van hem een West, maar de koffie wie net bijvult. Dus de rubriek die is de Joet even Die net, doet maar net. die zal Oké. volgende week wel voor hem komen. Maar Ja. ja, het is. En hij vertelde hoe ongelooflijke soorten op hem oorkam is. De BBC wil alles van hem weten. Hij is toch meestal in Kroatië benaderen om daar een lezing te Jan. Want ja, in de finale wonnen zij met 4-0 van Hajduk Split. Oranje Sneur moest hij gewoon bij zijn eigen ploeg de onder 18 in de hele finale van de beker. Dus hij zei het is Sangekkenboel. Ze hebben Sneur te doen nog een huldiging horen in Alkmaar. Het is Sangekkenboel. Ja. Dus hij wil even juster even en daar bekomen lekker in eigen En dan provincie. komt die Ander Fabertje en dan hey, dat werd natuurlijk... Ja, maak je weer op voetbal praten. Ja, precies. Nou ja, die huldiging wie inderdaad het oude weekend in het centrum van Alkmaar. En nou, er kwamen 3000 mensen Ja, op oude ja. kleur. Nou, dat klonk sa. Als je dit zo ziet, je staat hier, ja, dan moet je maar één vraag stellen. En wat gaat er nu door je heen? Ja, ik vind het echt geweldig dat jullie er allemaal zijn. Heel nuchter, hè, wat dat betreft. Hoe mooi is dit feestje? Ja, dit is echt geweldig. Maar vooral ook, ik ben onder de indruk van onze jongens, ook op het podium. Want daar kunnen ze ook presteren. Ja, ze zijn vanavond ook weer in vorm. Hoe heb je de afgelopen dagen beleefd trainen naar de winst? Ja, alleen maar genieten. Ja, dat zijn korte woorden, ja. Wil jij nog wat tegen de mensen zeggen? Ja, ik wil jullie allemaal bedanken voor jullie support. En ik wil eigenlijk dat jullie je nog één keer laten horen voor dit geweldige team. Alsjeblieft, geef ze nog één keer een groot applaus. Ja. AZ. Onder een jongetje is Ja, dit ook, onder hè? een jongen. Ja, hij zit, want in Nederland hebben we dan teams van onder 18. Ja. Alleen nog in de Youth League spelen ze met teams onder 19. Dus dan spelen ze eigenlijk maar een combinatie van spelers die hij gewoon in de onder 18 heeft, onvuld met spelers die het in jong AZ spelen. Oké. Maar Silas Machiname is household gevestigd. Ja, dat denk ik wel. Deze jongen stil Griffin een promotie krijgen binnen AZ. Of hij moet bij die onder 18 zelf de ambitie aan om daar te blijven. Ja. Maar het zou mij net vernuven dat hij de opstap maakt naar jong AZ. En dan speelt hij in de eerste divisie. Nou ja, en dan zit in dat circuit van betaald voetbal. Ja. En van daaruit kan deze jongen verder groeien. Maar hij had... Goed begeleiden. Dit soort jongens moet je echt ook goed begeleiden, hoor. Ja, maar ik als had de coach. indruk dat bij AZ is dat al hier heel erg goed georganiseerd. En Dat zal. En hij vertelde ook, want hij dotte de coach UEFA Pro, zit met de coach betaald voetbal. Die hoopt hij gauw uit te ronden, zodat hij volgend seizoen bij Jong AZ staat te kennen als coach. Maar hij heeft bijvoorbeeld al een week een heel soort media-onvragen hoor. Hij ziet het om tafel bij Galit en Sophie. Nou ja, toch op primetime, Nederlandse televisie, BBC dus. Maar vanuit die cursus is er bijvoorbeeld iemand die het hem op het mediagebied begeleerd. Dus die het maar hem, nou ja, die Mediatrainer. optredens waarom shirt. Nou. Maar dat ben dingen inderdaad. In zo'n fase, ja, je wil eigenlijk in een week krijgen een soort spoedcursus trainerwijze. Want er komt zo vol op jou. Ja. En inderdaad, wat zei, ja, het is belangrijk dat, want hij is nog jong in de vrouw natuurlijk, ik jou 38. Ja, dat die eerste jaren de Komt heel veel op je af. de makkers Zoveel op je natuurlijk af. namen terug dat ze een prijs winst. Maar ze hebben echt een soort lof gekregen, of vooral lof kregen, toch het soort voetbal wat ze spelen. Hè? En daar is hij toch dan de architect van. Ja, maar omschreeuw dat soort voetbal is. Nou ja, dat is modern voetbal. Offensief, soort positiewisselingen. Avontuurlijk voetbal. Wielst in het internationale topvoetbal, zoals dat de laatste jaren een soort trend weer. De hoest net altijd de bal te hebben om toch te winnen. Hè? Dat is eigenlijk de José Mourinho-doctrine. Possession is net belangrijk meer. Nee, de hoest net de bal te houden. Nee. Want als je de bal hebt, dan moet je creatief wezen. Het gaat erom, wat dorst, maar de bal op het moment dat je hem vol hebt. Nou, en Mourinho die vindt, de andere partij maar de bal hebben, maar op het moment dat wij hem krijgen, Dan maar we scoren. dan slaan we goud daar. Ja. En AZ speelt een soort voetbal, die willen wel graag de bal hebben. En die willen naar voren daar. Een soort avontuurlijk voetbal. En daar hebben ze een heel soort
lof voor kregen. En ze kunnen ik switchen, want Big ligt in Real Madrid. Die woen ze met 3-0. Maar ja, doe waren ze ook weer omdrukt. Doe hier Real Madrid de bal, maar dan kies ik vanuit de omschakeling. Dus ze spelen een soort, ja, ik wil het woord haast net nemen, totaalvoetbal. Maar ze beheersen de verschillende facetten. Ja, en inderdaad, dat is natuurlijk nog wel een mooie visitekaartje. Want zo vertelde Jan Sierks maar vorige week ook dat hij wie daar in Zwitserland bij die hele finale en die finale van de Youth League. En op een gegeven moment komt Paolo Maldini naar hem daar, de technisch directeur van AC Milan, die het hun complimenteerde met het helling van de finale, want het wie van de finale, maar vooral met het voetbal dat ze spelen. Het valt dus op bij dat soort gerenommeerde mensen in de voetbal vooral. Ja, en ze waren zelfs uitnodigen bij Barcelona. Hè? Of ze waren daar misschien al op bezoek, misschien weer dat op plan. Maar ze mochten alles zien van de jeugdopleiding van Barcelona. Nou, normaal gesproken is Barcelona net zo keen daarop om oren, ploegen, zien te litten. Nee. Zo werk je wij. Want Barcelona, dat wie het droommodel van de jeugdopleiding. Nou, het feit dat AZ nou uitnodigen was door Barcelona, dat zorgt wel dat ze in Alkmaar iets bijzonders op poorten zetten. Ja. Mooi, Dat toch doen ze Sierks? met alles, hè, alle jeugd. Ja. Hè? Dus dat is de ontwikkeling waar we het er straks over hadden. Die zijn niet stil blijven staan. Die zijn zich zo aan het ontwikkelen op alle vlakken. Waar jij net zei. Maar ze kunnen heel makkelijk 4-3-3 spelen. Maar ook 4-4-2. Maar ze kunnen ook met 1 spits spelen. Kijk, dan ga je terug naar het basketbal. En basketbal kun je ook verschillende systemen spelen. Hè? Dat doen ze eigenlijk. Kijk, en dat is niet te verdedigen. Dat is niet tegen te voetballen. Kijk, Twente deed vroeger in de goede tijd ook, hè, met een middenveld. Dat draaide en dat deed. Dat is niet te stoppen. En het opvallende met is, of zonder bal, hè? het opvallende is, we hebben het aan het begin over. Deze jongens worden net pamperd. Hè? Nee. Ze moeten een heel soort dingen zelf doen. Zelf het materiaal opruimen, zelf het materiaal kleerzetten op het veld. Wielst De tassentagie. nou ja, in voetbalshows vaak dat die jongens die worden aan alle kanten verwend en die worden bracht en haald en alles wordt voor hen geregeld. Ja. En bij AZ gebeurt dat juist net. Denk Wordt het dus trouwens Daar ligt de basis. Toch? Ja? Daar ligt de Ja, basis, toch? Ja, nee, dat is het. En dat is toch, vroeger. Maar inderdaad, daar regel je het zelf. En ja, die zelfstandigheid, daar leer je uiteindelijk ook weer van. Ja, maar jij ging vroeger sporten, draagt je eigen tas toch? Tuurlijk, Niet? ja. Maar je moet Is er kijken- geen meestal voor? Nee, jongen. Sterker nog, ik doe het nog altijd. Hè. Nog altijd Ja, zou ik in eigen tas. maar dat kijk niveau van kijk naar de jeugd, hè. Die gaan naar voetballen en dan loopt papa of mama met die tassen sjouwen. Ja. Als ik dat zie, zeg ik ho ho. Ja, Wie ja. gaat er voetballen? Ja, hij. Denk je het al ouders. mis? Of- Denk je of- het al mis? Nee, maar dat is de basis. Ja. Ik denk het trouwens om, Maarten, want dan neemt het kijkt het basketbal. En we hebben hier iemand aan tafel zitten die dan heel nul opveert. Dus Ja, weet ik wel. Ja, beetje, ja. dat we uitdwalen. De lid Was goed in dunken. Dus. Ja, dat wel, hè? Ja, ja. 69. Ja. Springveren. Beginnen we weer even om met voetbal, want daar gaan we het toch maar over hebben. Jan Sierks, maar nou, die zal ongetwijfeld ik in deze sportcast nog vaak waarom komen de komende tijd. Even naar Cambuur. Komende steun waarschijnlijk de officiële degradatie van de Ljouwers. Thuisje FC Utrecht. Daar heeft hoop op, jongen. Ja, nou ja, dit is natuurlijk al een proces wat al langer aan de gang is. Eigenlijk voor mij wie het kantelpunt de uitwedstrijd in Excelsior. Dat ze die kansleers verleren. Dat ze in kwarte termijn eigenlijk die wedstrijd uit hand joegen. In 20 minuten voor een 3 doelpunten. En vanaf dan zie je het eigenlijk alleen maar minder worden. En dan is nou het moment daar. Maar ik vind iedereen in Ljouwert is heel gelaten. Iedereen had het maar al bij deadline. En dat past totaal net bij een club als Cambuur. Waar natuurlijk de emoties gewoon wij heel heeg binnen. En waar meestal fanatiek binnen. Meestal hebben we het al accepteerd. Het is, ze hebben er al bij deadline en dat zei ik nog. Dat sentiment kist op een gegeven moment echt niet meer omboegje. Dat merk je net alleen nog in de stad, maar dan merk je het in de hele media, alle voetbaljournalisten. Cambuur is gewoon degradeerd. Iedereen had dat geaccepteerd en Dat is wel jammer. dan kruipt dat gevoel lekker in zo'n selectie. Wat is er misgong bij Cambuur, Maarten? Nou, ik kijk ernaar. Hè. Ik ben voetballiefhebber, dus ik kijk ook naar En Cambuur. dat is juist naar Cambuur. Ja, tuurlijk. Waarom niet? Ik heb een beetje het idee na wat er met Henk allemaal gebeurde. Henk de Jong, hopelijk gaat het goed met hem. Dat vanaf dat moment, dat hij niet meer was, wel was, niet was, dat het een beetje in elkaar zakte alles. De gelatenheid was weg, de passie was weg. Nou, dat is mijn beeld, toch? Maar is het alleen nog Henk de Jong? Nou, dat idee heb ik. Ik weet het niet. Kijk, Henk is natuurlijk een speciale factor. Hè? Die mensen zijn uniek. Hè? En als iemand kon motiveren of kan motiveren, dan kon hij dat wel goed. Maar hier Henk dit keren kennen. Nou, dat weet ik niet. Kijk, de vraag is van... toen hij er weer was, ging het wel weer beter. Hij is weer weg, toen zakt het weer weg. Dus daar zit wel iets. Hè? En misschien naar die spelers ook. Hè?
oh ja, we missen iets. Hè? We missen een handvat en weet ik veel. Dus Ja. zoiets. Maar Cambuur is natuurlijk op een gegeven moment een paar hele goede spelers die vertrokken binnen. Ja, nou ja, Dus ik de selectie is er gewoon net Niet goed genoeg. En Groningen ook zo. ja, precies. En nou ja, inderdaad, natuurlijk speelt de factor Henk de Jong een rol. Aan de andere kant, Henk de Jong is dit seizoen begonnen. Het de eerste wedstrijd in de leading hoorn. Nou ja, toen het Cambuur echt net heel volle punten pakt. Dus het is net volledig, zeg maar, dat het komt omdat Henk de Jong voortvoelt. Er is gewoon te min kwaliteit. Er is Orhan de Simmer. Met geld te maken, hè? Ja. Kijk, als je, heel simpel hoor, maar dat is algemeen hoor. Kijk, is bij Groningen zo, maar Heerenveen eigenlijk precies hetzelfde. En bij Cambuur ook. Kijk, vroeger kon je vissen uit de vijver. Want daar zaten de spelers die je moest hebben. Dus daar had je het geld voor. Dat heb je niet meer. B wordt al lastig. C. Dus dan zit je nu in een droge vijver te zoeken naar spelers die jouw selectie beter kunnen maken. Dat gaat je niet lukken. En die jongens willen allemaal wel. Hè, en het kost je geen drol, maar je schiet er in de onder mee op. Kijk, en dat is het grootste probleem. En bij Groningen eigenlijk precies hetzelfde als bij Cambuur. Kijk naar spelers, wat brengen ze extra? Niks. Zijn het spelers waar het publiek zich mee denkt van ja, dat is mijn speler? Ook niet, hè? Nee, net een soort. Nee. Nee, maar dat mis je dus wel. En dat is dus wat het altijd wel was. Ook bij Cambuur hadden ze zulke jongens, hè, die namen het publiek mee, die zweepten het boel op. Dat had je bij Groningen, dat had je bij Heerenveen. Precies hetzelfde, overal wel. Maar dat mis je dus, maar die zijn niet meer te vinden. Want het moet allemaal hartstikke leuk en aardig zijn. Ja, daar weer een Als wedstrijd ik mee. reëel wees, ik is net alleen nog mooi vechtlust of Passie. mooi passie en overleven in de eredivisie. Daar komt er gewoon kwaliteit bij. Ja, ook. Bij Sjen. En dus ik hield. En just Gilt, ja. En Ja. Dus- kijk, als je over een team hebt, dan is een team, heb je dat soort mensen nodig. En je hebt de goede voetballers nodig. Ja. Dat is zo simpel is het. Nou, goede voetballers sprutsen oude weekend bij Heerenveen de Loeden hield iets sterker dat de maat eigenlijk een klootzak op het middenveld stingen. Nou, ik stel me daar een Maarten de Jong bij voor. Ja, ik ook. Missen ze dat? Nou, niet alleen dit seizoen, maar dat is al heel veel jaren. Maar dat is niet alleen bij Heerenveen, hoor, waar we het net over hadden. Kijk, soms moet je een wedstrijd kunnen kantelen. Ik haal altijd het voorbeeld van Wouters met, hoe heet hij? Gascoigne. Gascoigne naar voren. Ja. Kijk, Engeland, die was de betere ploeg op dat moment. Nee, maar hij kantelde wel de wedstrijd. En soms heb je dat even nodig. Ja, Nee, dat klopt. Ik keur maar het niet goed, hè? Nee, want Een beul. Dat Nou, klopt. De wedstrijd mag kunnen kantelen en er zijn spelers voor nodig die het vuur in de wedstrijd Ja, kunnen brengen. maar dat is Maar duidelijk, Nee, maar- Wouters die... Ja, weet ik keur het ook dat niet goed. kan absoluut net Ik terug keur het erbij ook niet worden. goed. Nee. Maar het was wel de wedstrijd kantelde op dat moment wel. Kijk, en ik ging ook de duels aan de tackles en noem alles maar op. En, Maar dan wist ik het. ja, maar ik had maar één ding, uitdelen en incasseren. Ja. En als ik over die witte lijnen stopte, wou ik winnen. En hoe dan ook. Niet dat ik iemand ziekenhuis is schopt, dat heb ik nog nooit gedaan. Maar ik wou gewoon winnen. Ja. En daar gaat het om. En dat mis je wel eens. Maar dan mist die streetlust. Dus ik op het Ja. middenveld. Ja, nou, Want ja, ik, maar het wil gebeuren. of vind ik belangrijk. verdediging of middenveld, noem maar op. Maar meestal, kijk, ze zeiden vroeger al, de wedstrijden worden gewonnen op middenveld. Nou, ik zie geen wedstrijd meer gewonnen worden op middenveld, hoor. Het Nee? is allemaal makkelijk en leuk voetballen. Dus de tackles, die vliegen je niet meer om de oren. Dat is natuurlijk bij Heerenveen echt even het probleem. Zeg maar Haaien is een voetballende middenvelder. Tahiri is een middenvelder die de bal het liefst onder voet had. Van Amersfoort is een middenvelder. Nou, die is van de meters. Die komt bij de spits. De loopacties. Je hebben net een noemen zij een klootzak op het middenveld. maar dat Zeker, klopt. Maar ja. Haaien kan het wel. Maar Haaien wordt wel gedwongen, omdat je dus een bepaald systeem speelt, dat hij in de achterste lijn komt te spelen. Want als Van Ewijk weg is, speelt hij bijna rechtsback, hè? Ja, hij liet hem voor om zakjes. Ja, maar toen hij bij NAC speelde, of NAC, hoe je het wil noemen, speelde hij op het middenveld. En dan was er geen fijne jongen om tegen te spelen, hoor. Want hij kletste erin, ging de duels aan en daar werd hij op beoordeeld. En hij kan fantastisch voetballen, hij heeft een goede paas. Ja, want maar dat als ken het ik moet- en wees. Hè. Ja. Het is vooral de mentaliteit die is maar staat. Ik bedoel, de hartstikke brekers gewoon die heel goed kunnen voetballen. Ik bedoel, Mark van Bommel is een uitstekende voetballer, maar zeker ik ken een moordenaar wees op veld. Edgar Davids hield precies hetzelfde voor. En dat zijn de spelers die had Heerenveen de laatste jaren al net gewoon. Maar heel, Eén dat nemen ze dan de wedstrijd kan lezen. Eén die begreep van, nou moet er wat extra's gebeuren. We komen er nou net mooi aardig voetbal. Nou moet er even De beuker in. de beuker in. Ja, Ja. en dat klopt, en dat ben ik helemaal met je En eens. hier moet er ook het zijn voor Jan. En bij Heerenveen krijg je het gevoel dat ze elkaar alle jaar aanschogen van het rentnet. Ja, Wat nu? Maar dat dat zei ik betekent dus straks wonderen al. Hè. Kijk, dan lukt het daar Ja, niet. natuurlijk, er is een trainer voor. Maar iemand moet dat in
in het veld kunnen vertalen, als het ware. Hè? maar Trainers hebben er vaak over dat ze een speler willen die eigenlijk het verlengstuk is van de coach. ja, maar nu stel ik je de vraag. Nu is ik kan even niet op zijn naam komen, die is geblesseerd. Van Beek. Verbeek. Ja. Die deed het wel. Ja, die deed het wel, ja. Maar dan haal je dus een speler op, met alle respect, Bruma, die dat totaal niet heeft. Waarom haal je zo'n jongen op? Ja, ik Dat is- denk dat ze die ophellen omdat hij routine had. Ja, maar die zit nu met de routine internet. op de bank. Ja. Nee, daar has ik gelijk hoor. Maar je ik hebt denk ook dat een ze Van hem Aken halen ook. mooi in de achterrollen. Ja, deze jongen had in Duitsland spelen, Frankrijk nevens mij. Die neemt ervaring mooi en dat kunnen we op dit moment broeken. En dan was het altijd maar afwachten of hij dat inderdaad echt oer kan brengen op de oren spelers. Ja, dat denk ik niet. Dat komt er dus totaal net uit. Maar als je nou van Ottelen mag kiezen op Bruma, waar kies je voor als coach? En normaal sprutsen kiezen voor de beste, maar als je naar de clubsje. Toen je sissen, Van Ottelen leidt nog een IFS. Bruma is voor de kwarte termijn. Als Van Ottelen naar behoren presteert, dan stel je Van Ottelen op. Natuurlijk. Ja. Maar die jongen die staat de laatste weken erin, die doet hartstikke goed. Dus had hem ook eerder die kans gegeven. Maar waarom krijgt die jongen dan geen kans? Dan komt hij waarschijnlijk iets tekort. Maar anders krijgt hij die kans wel. Ja. Ja, dan had hij kennelijk op de training toch net. Nee, maar Goed je hebt zoeken. zulke jongens wel in huis. Je Ja, haalt ja, met ja. alle geweld haal je hem volgens mij bij NEC weg. Ja. Dat hij wegkomt. Ja, ja, ja. Hij moest hierheen. En dan zit hij op de bank. Ja. En ik heb gezegd, het is voor de toekomst. Dat is mooi. De toekomst ligt in Amsterdam. Hij moet spelen. Nou, dat is ook nog maar een vraag. Nee. Maar hij moet spelen om geld, om waarde te hebben, toch? Ja, dat is ik zo. Heren, ik denk dat we haast eens een beetje naar de einde komen maat, van deze sportcast. We eindigen altijd bij een paar overdenkingen van de gast. En daar komen we net meer op waarom, Maarten de Jong. Nooit meer Cambuur of nooit meer Groningen? Ja, dat is een lastige. Ja, Ja. maar was het ook kiezen? Ja, kijk, ik mag niks verder er geen antwoord op geven, toch? Ja, je mag het antwoord wel geven, maar Ja, weet je, ik heb ooit gezegd nooit weer Cambuur, maar dat klopt. Ik heb nooit weer tegen Cambuur gespeeld. Dus ja. Oké, dan laten we het hebben. Dus daar bleef het bij. Ja, ja. Nood Kees Rozemond voortgit bij hetzelfde Jereveen. Wil wij wat voor Jereveen doen? ja, maar dat wil ik al 10 jaar, dus dat is helder. Maar het ken nou. Nou, het zou kunnen, maar er zitten nog meer mensen waar je het niet mee door een deur kunt. Dus Oké, dat mag nog een peer voor. Dan moeten nog wat meer mensen weg. Oké, denk ik, ja. oké. Nou, de laatste vraag voor jij. Arjen de Boer of Erik Enema? Nou, de Jaren in je boer ligt toch op het strand, dus dan neem ik jou. Oké, dan doen we het zo. Goeie keuze. Het show waar je naar Wieken zit, dat wachten we in elk geval rustig aan. Nee, Wieken, ieder wil weer een nieuwe sportcast. Bedankt al je voor het zien. Dit was de sportcast van Omroep Friesland. Graag tot Wieken.